Radio Speranza Corazón. Radio Speranza Corazón. E Radio Culucambia Bubida. Mijn geliefde broeders en zusters allemaal, een goede avond. We zijn God dankbaar dat Hij ons weer de kans geeft, zodat wij kunnen luisteren, dat we kunnen deelnemen in het studeren en het verfrissen van onze gedachten in het boek Christelijk Bediening. Christelijk bediening, het boek zegt zelf wat onze taak is. Wat is de taak als christenen? Eenmaal dat we onszelf christenen noemen, volgers van Jezus, dan moeten we Jezus nadoen in alles wat we doen. Jezus zegt, Hij is gekomen niet om gediend te worden, maar dat Hij ons dient. En als wij onszelf christenen noemen, dan moeten wij dit voorbeeld van Jezus overnemen. Om dienaars te zijn. Daarom heet het christelijk bediening. Toen ik aan het studeren was, toen ik theologie aan het studeren was, zei de hoofd van de school, de predikant, zei, hij beschouwt het boek christelijk bediening als de tweede Bijbel. Waarom zegt hij dat? Omdat dit boek de taak heeft om ons te instrueren, om ons te laten zien wat is onze baan, wat is onze beroepsbeschrijving van de christen. Dat is christelijk bediening. Vandaag bestuderen wij hoofdstuk 10 van dit boek. Heel belangrijk is deze hoofdstuk, want het praat tegen ons over de methodes die er bestaan voor wat betreft evangelisme. Zoals we weten, er bestaat niet alleen maar één methode, maar verschillende methodes die in het verleden zijn gebruikt. En elke dag wordt de mens creatiever, want de geest van God die de mens creatief maakt, hij is niet blijven stilstaan in de tijd. Dus eenmaal dat hij weet dat de gedachte van de mens creatiever wordt, dan zorgt de Heilige Geest ook ervoor om de kinderen van God te inspireren, om nieuwe methodes te maken, om zielen te bereiken dat God in zijn koninkrijk wil zien. En de titel van vandaag is methode. Speciale methode die ons grote voorbeeld aan ons heeft gegeven, namelijk Jezus Christus. Als wij deze voorbeelden van Jezus volgen, hetzelfde broeders en zusters, dat Jezus succes had, zullen wij ook succes hebben vandaag, niet in onze eigen kracht, niet in onze eigen wijsheid, maar door middel van de genade en de begeleiding van Jezus, door de Heilige Geest die Jezus ook in zijn tijd heeft geholpen. Als jullie in mijn weg blijven, op mijn weg blijven, zullen jullie grotere dingen doen dan ik heb gedaan. En vandaag willen wij in de eerste gedeelte gaan waar wij duidelijk kunnen zien wat is de eerste methode dat Jezus heeft gegeven aan zijn discipelen. En ik moet zeggen dat deze methode, jammer genoeg,
We kunnen zeggen dat deze methode, zijn we het niet vergeten. Ik wil niet zeggen dat we vergeten zijn, maar we hebben het verwaarloosd. En elke dag weer. Steeds minder gaan we deze methode gebruiken. Er zijn andere organisaties en andere denominaties die het wel actief zijn, die deze methode, die de eerste methode die Jezus heeft gebruikt. En deze thema, denk ik dat ons weer terug moet brengen naar de eerste methode, zonder de andere methoden te laten vallen. Hoe meer methodes kunnen erbij komen, maar de eerste methode dat Jezus gebracht heeft aan zijn discipelen, dat hij ze heeft ze gegeven, om de mandaat heeft gegeven, deze methode kunnen we niet laten vallen. Het is de methode van huis aan huis werk. Huis aan huis werk. En samen met deze methode van huis aan huis werk, zonder staat in de evangelie van Marcus, geïnspireerd door de Heilige Geest. En hij heeft de 12 bij elkaar gebracht. En hij heeft ze gezegd, 2 aan 2, om te gaan. Hij heeft de discipelen bij hem geroepen. Toen hij klaar was met ze te praten, heeft ze hun gezegd, ga. En hij zei, ga 2 aan 2. 2 mensen. De ene vergezelt de andere. De een steunt de andere. De ene bidt voor de andere. Zodoende, broeders en zusters, deze methode bedoel ik die wij hebben verwaarloosd en die we niet meer in beide andere methodes willen zetten. Die ook nog steeds gebruikt worden. Hij heeft ze gestuurd 2 aan 2. En vers 10 van dezelfde evangelie van Marcus 6. En hij zeide tot hen, als gij eenmaal ergens een huis zijt binnengegaan, blijf daar dan, totdat gij vandaar vertrekt. Dus sprekende, zei hij stuurde ze 2 aan 2, zodat ze huis aan huis zouden gaan. De huis die jullie binnengaan, doe daar jullie werk. Net zo belangrijk dat openbaar evangelisme heeft. Net zoveel belang dat wij openbare evangelisme geven, is de evangelisme van huis aan huis net zoveel belang. En juist dat heeft Jezus gegeven aan de eerste discipelen. De zaak is niet dat iedereen bereikt kan worden door openbare bijeenkomsten. Niet iedereen. De geschrifte zegt, in de steden, vooral in de grote steden, niet iedereen kunnen uit deze grote steden onder een tent gaan. En dus in deze steden is persoonlijk evangelisme nodig om in de grote steden te gaan. Deze grote steden, zegt de geschrift, moeten een persoonlijk offer gedaan worden om bij deze huizen te komen. In deze steden. Een offer net zoals de herder gaat om de schaap te gaan halen die verloren is,
Ga naar de schaap die verloren is. Want de schaap zelf kan niet bij jou komen. Jij moet gaan om de schaap te zoeken die verloren is. En dat is de mandaat dat God aan ons heeft gegeven. Wij moeten ons beseffen dat we een extra offer, zoals deze belangrijke geschrift tegen ons zegt, we moeten een persoonlijke offer doen voor degenen die verloren zijn. Degenen die de verlossingsplan niet kennen, Jezus niet kennen. Want het zegt, wanneer we deze persoonlijke werk verwaarlozen. Dus luister goed, wanneer we deze persoonlijke werk verwaarlozen, zullen we vele kansen kwijtraken waar, als wij gebruik hebben gemaakt, zal het werk veel meer vooruit zijn gegaan. Heel belangrijk, broeders en zusters. Als God ons de methode geeft, hoe wij het maximaal gebruik, zoveel voordeel in het winnen van zielen voor het koninkrijk van God, is dat wij niet de offers van de persoonlijke werk dat gedaan wordt in het huis-aan-huiswerk. We moeten goed rekening houden, broeders en zusters, dat evangelisme moeten we alle ingrediënten ervan bestuderen. Dus op zo'n manier dat ze allemaal kunnen gebruiken. En als we deze methodes gebruiken, moeten we dan zien, leren en kijken hoe Jezus het heeft gedaan. En dan van Jezus leren, zodat wij zelf hetzelfde werk kunnen doen. Actie. En woorden van sympathie. Wanneer we aan het evangeliseren zijn, moeten we handelingen en woorden van sympathie hebben voor degenen tegen wie wij spreken of met wie we spreken. En Jezus heeft het voorbeeld gegeven waar Jezus zijn boodschappen heeft gebracht met handelingen van liefde en van goedaardigheid. En dit is de vorm dat Jezus zijn boodschap heeft gebracht. En hij praat tegen de werkers. Laat de werkers van huis naar huis gaan. Mensen helpen waar dat nodig is. En wanneer de kans zich voordoet, vertel het verhaal van het kruis. Voordat ik doorga, moet ik hier eerst stilstaan. Want ik heb zoveel mensen al gehoord, maar hoe kunnen we van huis naar huis gaan in een situatie die we nu in leven met deze pandemie? Nu is er social distancing. Je moet 2 meter ver blijven. Hoe kunnen we dit doen? Dit heeft ons beperkt in ons werk. We kunnen niet meer van huis naar huis gaan. Zoals dit boek ons, of zodat de mandaat ons zegt. Er is niets die het werk van God kan stoppen. Als je bij de brievenbus kan komen, een pamflet, een tijdschrift erin kan zetten, de mensen van het huis zullen het dan eruit halen en naar huis mee gaan. Of je kan op een afstand van 2 meter staan en met iemand praten. En die vrouw stond in haar tuin en jij staat buiten de tuin. En je kunt dit sturen via app, via Zoom met ze praten. Dit alles kun je doen omdat de evangelie de mensen bereikt. Want de vijand heeft van alles gedaan zodat de boodschap
bij de mensen makkelijk kunnen doen door bijbelstudie te geven bijvoorbeeld. Maar het woord van God staat niet stil. Op de een of andere manier zal het woord van God tot stand komen. Daarom vandaag wil ik dat broeders en zusters begrijpen dat deze boek niet niet meer van toepassing is. Het is nog bruikbaar en het zal bruikbaar blijven tot het einde van de wereld. Als we bij deze mensen gaan en het zegt tegen ons wat we moeten doen. Wanneer de kans zich voordoet. Dus dat betekent niet dat je plotseling komt met God. Nee, wanneer de kans zich voordoet. Vertel dan tegen de mensen het verhaal van het kruis. Onze eerste evangelie die we voor de mensen moeten zetten is het verhaal van het kruis. Jezus Christus moet het centrale thema zijn. Jezus die naar de wereld is gekomen, die geboren is. De Jezus die geleefd heeft. De Jezus die voor ons dood is gegaan. En de Jezus die opgestaan is. En de Jezus die naar de hemel is gegaan en spoedig terugkomt. Vertel dit aan de mensen, zodat ze verliefd kunnen raken op Jezus Christus op de eerste plaats. En het zegt, wij, als we gaan, moeten we niet in doctrinale thema's gaan als we bij deze mensen komen. En we beginnen met doctrinale thema's. Je moet de Sabbat houden. Niet de eerste dag van de week moet je houden. Je moet stoppen met dingen die niet puur zijn. We gaan niet rein zijn. We gaan niet in doctrinale thema's. Presenteer Jezus, het kruis. Dat is wat we moeten presenteren. Wanneer we Jezus eerst presenteren, dat op het kruis hangt, wat hij heeft doorgemaakt, zal de hart van de mens breken en zal ze liefde krijgen voor Jezus. We moeten praten over het werk en de offer van Jezus Christus, zegt deze hoofdstuk. Het werk dat Jezus heeft gedaan. De opoffering dat Jezus heeft gedaan ten goede van ons. En het zegt, blijf vastklampen aan de gerechtigheid van Jezus. Praat over de gerechtigheid van Jezus. En openbaar aan de mensen de reine en schone leven dat Jezus heeft geleefd. Dat is onze boodschap aan de mensen als ze hun gaan opzoeken. Ook een andere gedeelte zegt, deze hoofdstuk, het is een verslag, we brengen een verslag van hoofdstuk 10. En het zegt ook dat de leden van onze kerken moeten meer werk doen van huis. Dus we moeten meer huis aan huis werk doen door het geven van Bijbel en het verspreiden van lectuur, tijdschriften, pamfletten, boeken, etc. Wij moeten meer huis aan huis werk doen. Onderzoek laat zien dat de denominaties die nog steeds van huis naar huis gaan, hebben meer resultaat, betere resultaat dan degene die de openbare platform gebruiken. Degenen die van huis naar huis gaan, hebben betere resultaat. Want als je thuis binnen het huis van iemand zit, kan de persoon ook vragen stellen. Onder een tent of in de kerk kan de persoon niet makkelijk de hand opsteken om jou een vraag te stellen. Hij gaat naar huis met zijn twijfel. Maar van huis tot huis werk lost het probleem op en kan de persoon stap voor stap met ons gaan om ons te begrijpen. En we vormen een goede vriendschap, een goede relatie met de persoon. Dan maakt het verband met Jezus
En het maakt ook een band met ons. En het maakt een relatie. En we worden de beste vrienden van deze personen. En dit vormt dan een band tussen ons, broeders en zusters, zodat de mensen niet makkelijk van het geloof weggaan. Mensen die van het geloof weggaan zijn mensen die niet een knuffel hebben gekregen, die niet een intieme relatie hebben gekregen met ons. Ze zijn gekomen, ze hebben gezeten, geluisterd, goede boodschap. Ik moet Jezus aannemen. En als ze Jezus aannemen, zijn ze alleen blijven staan. Maar wanneer we van huis naar huis gaan, maken we een band. Dan vormen we een relatie, een vriendschapsrelatie met deze mensen. En ze krijgen vertrouwen in ons. En vice versa. En een andere plek zegt het weer, arbeiders. Ga van huis tot huis. De Bijbel voor het volk openen. Laat de publicaties verspreiden. Augustus zullen we weer in een massale vorm gaan we boeken weer laten circuleren op Curaçao. Zorg dat je erbij bent. Want het zegt hier, ga. Niet alleen maar om bijbelstudies te geven, maar laat de publicaties verspreiden van huis tot huis, overal. En anderen vertellende het licht dat jullie eigen ziel heeft gezegend. Wanneer je een traktaat, een boek, een tijdschrift. Hé, wat goed is deze tijdschrift. Het praat net wat ik zeg, wat ik nodig heb. Het heeft mijn dorst gelegd. En dit zorgt ervoor dat ik Jezus ervaart. En wat jij ervaren heeft, mogen anderen ook ervaren. En het zegt, laat de publicaties verspreiden. En de Heilige Geest zal zijn werk doen zoals het is. Zoals Hij alleen het kan doen. En degenen die zich bezighouden met het werk van huis aan huis, zullen kansen krijgen om op verschillende manieren te dienen. Wanneer ze het werk van huis aan huis doen, vele andere dingen kunnen eruit komen die ze in kunnen dienen. Naast het geven van bijbelstudie, kunnen ze op andere manieren deze mensen bedienen om in hun behoeften te voorzien. En dit kunnen we alleen doen als we bij hun huis aankomen. En dan zegt het, zij moeten bidden voor degenen die ziek zijn. En alles doen die in hun macht is om de mensen die aan het lijden zijn, mensen die honger hebben. Wat dan ook de situatie die we tegenkomen, kunnen we deze mensen helpen. Maar hoe kunnen we dit doen? Als we huis aan huis. En het zegt, ze moeten werken tussen de nederigen, tussen de armen. Niet alleen maar mensen die alleen maar arm zijn, maar ook tussen de mensen, tussen degenen die het goed hebben. De mensen die beter, de mensen die rijk zijn. Allemaal moeten het woord van God ontvangen. Enkele hebben gezegd, er zijn zoveel plaatsen die helemaal dicht met portier bij de deur dat je niet binnen kan. Mijn broeders en zusters, er zijn manieren om de evangelie van het koninkrijk te preken aan allen. Voor de getuigenis en dan zal het einde komen. God zal zijn manier zoeken zodat het bericht aankomt, de boodschap aankomt.
de wijken waar je niet kan komen, betaalt Sipos. Zij kunnen wel binnen en zij kunnen het wel in de brievenbussen zetten. In al die resorten die dicht zitten. En zij zullen de boodschap ontvangen. De boodschap van de Heer zal niet stilstaan. We moeten preken, praten, bijbelstudies doen aan degenen die onderdrukt zijn. En we moeten bidden met de hulpeloze mensen die niet de wilskracht hebben om hun eigen eetlust te beheersen en passies. We krijgen de kans om te bidden met iemand. Iemand weigert niet makkelijk om met hen te bidden. En van de dag van vandaag, de wereld is heel godsdienstig geworden. Iedereen is God zegen. God zegen jou. Iedereen heeft die woordenschat in hun mond. En als je zegt, ik wil voor jou bidden, is dat mogelijk? Niemand zegt nee, makkelijk nee. Want veel mensen beseffen zich dat het bidden en praten met God, dat God hen antwoordt. En God doet wonderbaarlijke dingen. Maar alleen als we van huis naar huis gaan, vinden we de kansen om dit soort methodes te gebruiken. We moeten onze best doen, onze uiterste best doen en standvastig zijn om de verlossing van degenen die hun interesse zijn opgewekt. Vooral in deze tijd waarin we leven, waar deze pandemie heel veel mensen hebben aangetast op een vorm dat ongelooflijk is. Wij moeten al onze best doen om deze mensen te bereiken. En het zegt ook, velen kunnen bereikt worden alleen maar door handelingen van ongeïnteresseerde handelingen en hun fysieke behoeften moeten eerst worden verlicht. En het zegt, als hun fysieke behoeften en geestelijke en emotionele behoeften worden verlicht. En als deze mensen deze behandeling krijgen zonder persoonlijke interesse, zonder dat ik wil je winnen, nee. Meer, ik wil je helpen. Ik wil je interesse in jou hebben. Ik wil dat je gemakkelijk bent, dat je goed bent. Dat je meer weet hoe je beter kan omgaan met je situatie. Als we interesse tonen in hun situatie, dan is het makkelijker als we een liefde tonen, onzelfzuchtige liefde tonen, dan zal het gemakkelijker zijn voor hen om in de liefde van Jezus Christus te geloven. Kom niet met bijbelstudie en ga zielen zoeken, ga mensen zoeken om bijbelstudie. Het heeft inderdaad dat gezegd, maar we moeten tactvol zijn. Jezus hielp de mensen eerst. Hij verlichtte hun problemen, gaf hen te eten, te drinken. Al dit deed Jezus. En hij toonde interesse in de mensen. En daarna begon ze met hen te praten over het woord van God. Velen zullen bereikt worden door middel van gezang, door lofliederen. En ik heb het jaren geleden ervaren toen we zanggroepen hadden. Enkele zeggen, ik ga geen bijbelstudie, ik kan dit niet doen, ik kan dat niet, ik kan niet preken. Maar hoe zit het met als je zanggroepen vormt? En deze zanggroepen, ze gaan huis tot huis. We gaan het huis en we gingen bij de deur van de mensen staan. En als ze ons zagen met gitaren zo. En dat deed de deur open. En ze zeggen, kom binnen, kom binnen.
En broeders en zussen, wij tussen dat gezang zetten we een vers van de Bijbel erin. En dan gingen we door met en dat wordt gebonden aan de volgende lied. En dan een vers die wordt gebonden aan de volgende lied. En uiteindelijk persoonlijk gebed. En de mensen houden van zingen. En komen jullie volgende week weer? En dit geeft ons een andere methode. Ga van huis naar huis. Kun je geen Bijbelstudie geven? Ga aanbiddingsliederen, lofliederen zingen voor de mensen. Kun je niet zingen? Ga van huis naar huis en ga bidden met de mensen. Ga met een nederig hart de mensen en mensen bidden. Gebruik geen grote woorden dat je slim bent, dat je wel kan bidden. Nee, simpele woorden gebruiken. Dat de mensen kunnen begrijpen. Mensen willen grote woorden gebruiken om te laten zien dat ze gestudeerd zijn. Om te laten zien hoe slim ze zijn, mijn broeders en zusters. Jezus heeft heel nederige en makkelijke woorden gebruikt dat de kinderen het zelfs konden begrijpen. En daarom kwamen de kinderen naar God. Daarom trok Jezus de kinderen aan, want zijn woordenschat was zo makkelijk dat een kind het kon begrijpen. Wij moeten al deze vormen van trotsheid, om te laten zien hoeveel we weten, door grote woorden te gebruiken. Nee, gebruik simpele woorden, broeders en zusters. Zing in de huizen van de mensen. Jezus heeft beloofd. Zijn belofte is, ik zal met jullie zijn elke dag tot het einde der wereld. Hij gaat samen met ons. Zijn aanwezigheid, die constant is met ons, is constant met ons. Toen Jezus de discipelen stuurde, de eerste reis had gestuurd, heeft hij hun gezegd om niet in de synagoge te gaan. Ga niet zo mooi gekleed. Blijf niet onderweg met mensen praten. Ga eerst naar de verloren kinderen van Israël. Hij heeft ze niet gestuurd om op openbare manier te preken. Nee, maar om te gaan preken en het werk te doen op een persoonlijke manier. Ze waren gelimiteerd. Ze limiteerden hun best om het te gebruiken van huis tot huis. En Jezus heeft dit voorbeeld gegeven, dat Jezus ervan hield om persoon tot persoon. Herinner je de Samaritaanse vrouw? Jezus alleen met haar. Ja, iemand zou zeggen, het is weggooien van tijd. Maar let op, aan het einde toen hij met deze vrouw sprak, is deze vrouw gegaan en heeft zoveel miljarden mensen heeft Jezus aangenomen door middel van één vrouw. Het was één persoon dat Jezus mee had gesproken. Wij moeten ook waarde geven aan de aanwezigheid van één persoon. Jezus wil dat u en ik leren van deze methodes. En het geheim is dat er een geestelijke herleving moet zijn. Maar dit moet gecombineerd zijn met persoonlijke offers. En deze herleving gecombineerd met onze persoonlijke offers. En daar zullen mensen honger en dorst hebben naar het woord. En dan zal deze mensen die bezoek hebben gedaan in huizen, kunnen dan het boodschap delen. En dan kunnen ze dit delen met de mensen in de huizen. Maar we moeten eerst een geestelijke herleving krijgen. En dan kan ons werk invloed hebben en effect hebben. En eindigende
We moeten bewijzen dat God een persoonlijk werk wil doen. Jesaja zegt, wat mooi is het, wat mooi is van de voeten die het goede nieuws brengen. Ze gaan heen en weer, bergen op, heuvels naar beneden in het huis. Er is een zegen hieraan verbonden. God nodigt ons vandaag uit, zodat wij allemaal om een persoonlijk offer te doen voor je buren, voor iedereen die rondom je heen zijn. En dit is een samenvatting waar we willen stilstaan bij deze samenvatting, stilstaan aan de delen die medewerking geeft aan de evangelisme, zodat we aangenomen worden door mensen. Moeten we sociale mensen zijn. We moeten sociaal zijn met de mensen tegen wie we spreken. Zorg ervoor dat we interesse en sympathie tonen aan deze mensen. Zodat we de kans krijgen, laten we onze ervaringen, persoonlijke ervaringen en persoonlijke getuigenissen presenteren. Wat God voor mij heeft gedaan. Waar ik was, hoe ik Jezus heb gekend. En nu dat ik in Jezus ben, hoe ik me voel. En broeders en zussen, de mens zal het dan ervaren als een levende getuigenis. Hoe de persoon was en hoe de persoon nu is. Deze persoonlijke getuigenissen geeft de persoon zekerheid en bevestigt de persoon. De tijd is aangebroken. Ook al zitten we in deze situatie van pandemie, dat we niet huis aan huis kunnen gaan, maar de tijd is wel gekomen dat we terug gaan naar de oude weg. Ga in de weg staan en vraag welke is de oude weg en loop op deze weg. We halen de andere methodes niet weg. Alle andere methodes moeten allemaal gebruikt worden. Moeten allemaal gebruikt worden. Maar deze dat we hebben verwaarloosd van huis aan huis, laten we onze best doen als de kans zich voordoen dat we van huis aan huis kunnen gaan, dat we dit doen en dan zullen we zien hoeveel resultaat dit zal hebben. Evangelisme zal veel meer resultaat boeken. We zullen veel meer voordelen krijgen. En alle eer en glorie is niet tot mij die het werk heeft gedaan, maar de eer en glorie is tot God. Dat de Heer ons vandaag mag zegenen en ons zijn vrede geven. Geliefde Heer, vanavond hebben we gestudeerd het plan om van huis tot huis te gaan en verschillende andere methoden die u heeft gebruikt. Leer ons, Heer, om deze methodes te gebruiken. Geef ons de moed om ze te gebruiken. En laat het toe dat we gehoorzaam zijn aan uw woord. Want wij weten, wanneer wij u gehoorzamen en uw voorbeeld volgen, zal de Heilige Geest van God met ons gaan en de resultaten zullen veel meer zijn dat we nu aan het oogsten zijn. Dank u, Heer, voor allen die al besloten hebben dat ze een persoonlijke offer zullen doen. Zegen hen en vooruit vragen wij, bereid onze hart voor op de moment dat we boeken moeten gaan delen rond Curaçao voor de hongerige zielen. Dank u om ons te luisteren in de enige naam, in de naam van Jezus Christus. Amen. Broeders en zusters, al het beste en tot de volgende hoofdstuk. In Gods naam.
Radio Speranza Corazón. Radio Speranza Corazón. E Radio Culucambia Bubida.